Adriaan Inia is al jarenlang een begrip in het betellen voetbal. Jochen Jelien had er definitief de kar maken voor assistent skischrochter. Een skischrochter zit altijd in de spotlights. Inia wilde het net en zit lauw langs de kant en dus net als skischrochter. Dat ik misschien wel wijzen wil, maar qua persoon zit ik zo net in elkaar. Een scheidsrechter die moet op de voorgrond treden en die is altijd aanwezig. En ik ben meer een dienende persoon dan een leidende persoon. En een scheidsrechter moet natuurlijk leidend wijzen. En ik denk dat dit heel goed bij me past. En ik zit wel op mijn plak hier. En een mooi plakje wie zelfs het Emirates Stadium van Arsenal in de kwartfinale Champions League tegen Liverpool. Mijn onder zijn collega Pieter Fink. En ja, wat een verschil tussen Arsenal-Liverpool voor 6.000 man en dan naar de Koel in Venlo voor 6.000 man. Maar dat wat uitmaatje van het arbitrale trio en voor jou ook? Dat maakt het mij niet uit. Zo, wat Waas West had, dat is West. En dat ben je natuurlijk een enorme belevenis. Maar wat Joert is, dat is volle belangrijker natuurlijk. Daar is je weer voor. En als je hier net... Als je hier mijn oorinstelling heen gaat als naar Arsenal, dan ben je net goed bezig, denk ik. Ik ga naast het stadion in. Wat is dan het ritueel? Het ritueel is dat we even een bakje koffie drinken, even praten met deze en gene. Dan gaan we naar de kleedkamer, een uur voor de wedstrijd omklaaien. Een heel uur voor de wedstrijd over de warming-up. En dan ben we er klaar voor wat goed is. En wie direct klaar voor de wedstrijd tussen Heerenveen en Ajax. Want het is zelfs een lonelijke topper. Adriaan Inia. En de vraag is eigenlijk, wat is zijn absolute hichtepunt West? Het allermooiste tot nota, dat wie Monaco, de winnaar van de Champions League en de winnaar van de UEFA Cup 2004, wie dat. Liverpool en CSK, dat wie mijn hoogtepunt tot nota. Waarom? Nou, omdat het een hele mooie affiche is. De Europa Cup 1 winnaar en de Europa Cup 2 winnaar. Wat wil je nog meer? Ja. Dat is en in Monaco, in glitter en glamourland. Ja. En daar rent in uit Gietjerk, die rent daar een beetje door de straten en met een vlagje te zwaaien. Nou, dat vind ik wel heel mooi. Dat nota is dat het mooiste moment, maar ik hoop dat het van Simmer het mooiste moment komt. En wat is Neffens Inia het allerleukste om deel uit te maken van het arbitrale trio? Nou, dat je overal komen werd verhoren dat waren sluiten binnen. We zien van alles. Ik ga Maradona de heen, ik ga Johan Cruijff de heen, zo'n soort mensen. Ja. Nou, die kom je als een normale voetballer kom je die wel zien, maar op afstand en achter een hek. En ik herinner soms dan wel micro's naast erin en dat vind ik toch wel leuk en bijzonder. En natuurlijk binnen direct wel eens minder leuke dingen. Het publiek is er net altijd in Miami's en ik is hem al net. Ik zal even voordoen wat Stijnson deed. Die kwam inlopen. Kijk, camera. Die kwam inlopen. En die loopt en die doet zo. Kijk eens. Ja, dan ga ik even Hij valt helemaal achterover. En dan wordt weer een goal afgekeurd, zoals in de finale. Ja, ik kan er niet over uit. Het lijkt wel opzettelijk. Hij zei het vaak wel eens een beetje ironisch en cynisch. Had je daar echt problemen mee? Of zei ze, ach, dat vind ik wel leuk om nooit te zien? Nee, ik vind als de boodschap duidelijk is, dan mag je daar wat mee doen, denk ik. En het is natuurlijk een man met een enorme staat van dienst, dus die had ik er ook van spreken. En dit is wat Van Gaal misschien eigenlijk wel bedoelt. Arbiter Fink, de collega van India, jouwt wel heel makkelijk een penalty. Maar ja, je moet echt alles maar zien als arbitraal trio. Het publiek maakt de sfeer in Venlo. Amrabat scoort, maar VVV zal wel verliezen. En Inia, die kan hem goed afsluiten voor al dat lawaai. En had een prachtige wedstrijdvlaggen. Ja, ik mag nog even een heel uur reden, maar dat vind ik wel prettig. Hè? Dan doen we de sport ervoor. Hè? Zoals vanmiddag, dan is het een mooie betierde wedstrijd. Dus ik luister nu nog aan naar Feyenoord en de Grains en dat soort ploegen. En de commentaren van deze wedstrijd. En dan nog even een cooling down, zeg maar. Ja, een beetje verwerken van de wedstrijd. Ja.